Hé, Aaltje. Hoi. Ik ben wel benieuwd waar je woont. Hoi. Nou, Kamer met keuken. geweldig. Je hebt het gezellig gemaakt, hè? Hier heb ik nog een kamertje. Hier hang ik meestal de was Kijk, op. hier doe je je oefeningen op, of niet? Ja. Je speciale zwemoefeningen. Hoe gaat dat dan? Ga ik hier op zitten. Ja. Ja. Doe ik even zo heen en weer. Even heen en weer wippen, ja. En dan? Dat is het. Nee, dat is het niet. Dat zijn je buikspieren. En als ik klaar ben, dan leg ik hem hier weer op. Volgens mij is dit een hele goede oefening. Je kan je vast ook, dan ga je zo een beetje hangen, dan heb je je Ja. buikspieren aan. En dan ga je zo rustig naar boven. Kunnen we eens proberen. Ja. Ja. Dus een beetje Zo. naar achter, ja. Beetje naar achter. En dan naar Zo. voren en naar achter. Naar voren, naar achter. Ja. En na 400 keer als. Hey, we gaan nou naartoe. Ik ga nog even naar huis. Oh. Dan hou ik me de traject even aan en dan pak ik mijn tas. Ja, Gaan we naar beneden Ja. en dan gaan we fietsen. oké. Ben je ook een beetje zenuwachtig voor de Special Olympics? Valt mij. Valt nog mee? En nu nog even plaats zoeken voor de fiets. Even zien. Als Trudy er net meer bij is, dan ken ik het wel. Ja? Maar het is ook een kwestie van goed uitzien. Ja. Voor de auto's. Want een route kist wel, Ja. dat is het probleem net. Nee, Maar ik gewoon even goed uitzien, dan mag je alleen op denken. ja. Oké. Mooi hè? Mooi hè? Ja. Je mag zelf even denken naar strijd. Dit is een winkel. Ja. En naar strijd mag ik daar uitzoeken. Kopen. En kopen. Die vaas er bovenop, Heb je die gemaakt? die ga ik maken. En daar heb ik ze. Die ligt nog net aan. Hé Aaltje, maar staat natuurlijk wel eventjes wat keper hier naast, hè? Kom van goed. Stuur me nou dan eens. Ja? Ja? Oké. Belooft, hè? Ja. Is dat een beetje goede verkeper? Ja weer. Ja? Oké. Dus Jappie Hoekstra, Jappie. dat is... Jappie is een kunstenaar, mijn grote K. Ik vind deze bordjes heel erg leuk. Ja? Zal ik er dan 2 doen? Voor mijn zoontje? Eén voor mij en één voor hem? Ja, dat is goed. €3,50 per stuk. Goeie deal, denk ik. Kan ik het even afrekenen bij u, mevrouw? Kunt u het even inpakken? Momentje hoor. Barbara, En wat ga je maken? ik ga wat maken voor de vrijwilligers voor Samen Onderweg. Maar ik ga het niet vertellen, het is geheim. Ik ben heel benieuwd.